Ik ben Mista Mandersloot, theatermaker en ik heb de voorstelling Verhalen van Verwekkers gemaakt. Een voorstelling waarin 3 mannen vormgeven aan hun ervaring met abortus. Toen mij werd voorgesteld om de voorstelling in de Condomerie te spelen, de condoomspeciaalzaak in Amsterdam, zei ik volmondig ja. Wat een spannende en sprekende locatie om dit verhaal te vertellen. Toen wist ik echter nog niet van de bijzondere familiegeschiedenis die aan deze locatie verbonden is. En dat verhaal wil ik nu met jullie delen. Ik kan rennen, zweven, vliegen, maar het voelt niet of ik beweeg. Ik zou lief, ja, ik zou liever iets hebben waarvoor ik leef. Het was eerst simpel en naïver, ik kon staren in de zon. Maar elk lied kan ook in mineur, en de ritmes die kunnen verstomd. Waar is het leven in harmonieën, het uiteindelijke lied? Ben ik richtingsloos of rigide? Mijn naam is Theodor van Boven. Ik ben een van de 3 oprichters van de Condomerie. Toen wij begonnen had ik mijn ouders uitgenodigd. Mijn vader was dominee. Toen net emeritaat. Maar die begon opeens te vertellen bij de opening over wat hij gedaan had in Nieuw-Vennep. Dat is de Haarlemmermeerpolder. In de jaren 50. En zij hadden daar samen met de huisarts, deden zij family planning lessen voor jonggetrouwde boerengezinnen in de Haarlemmermeer. Wat ik wel wist was dat hij bezig was met legalisatie van abortus binnen de Nederlandse Hervormde Kerk, maar ook binnen Nederland. Omdat hij, maar ook de huisarts, als ze op het huisbezoek waren, zagen ze als iets lichamelijk fout was bij een vrouw. Maar ook of een kind gewenst was. Het is misschien moeilijk te zeggen, maar dat kan dus gewenst zijn niet gewenst door welke reden dan ook, economisch. Of bijvoorbeeld tegenwoordig met huisvesting. Toen kwam je ook te weten over deze documentatie? Nee, dat wist ik nog niet. Nee, dat was later eigenlijk. Die heeft zoveel gedaan, die man. Dat is heel vermoeiend. Om dat te horen, zeker als zoon. Maar hoe ouder je wordt, hoe interessanter het is. En ik heb helaas, dit is uit zijn erfenis. Ik wist wel dat hij bezig was binnen de kerk en dan binnen de Nederlandse Hervormde Kerk. En bijvoorbeeld hier heb je dan abortusdiscussie, jaren 60, 70 en 80 van de 20e eeuw. En meer morele kwesties binnen de Nederlandse Hervormde Kerk. Ja. Dus zo zagen we die 5 mappen. En toen Sabine, die had ik bewaard, niet weggegooid, want ik weet hoe belangrijk archieven zijn. En toen Sabine kwam met het idee van de voorstelling, toen dacht ik, oké, ik moet die koffer, die koffer hier, de abortuskoffer en alle mappen, moet ik tevoorschijn halen. Ik ben net begonnen met mijn tussenjaar. Ik ben net begonnen met nadenken over wat ik nou eigenlijk wil met mijn leven. Jij hebt nog geen beslissing gemaakt. En dat is oké. Maar dat is nu juist hetgene wat het onmogelijk maakt voor mij om na te denken over hoe ik mijn eigen toekomst wil inrichten. Dus ik blijf wachten. Ik wacht. Ja, dus een ander stuk wat ik had gevonden wat mij heel erg raakte was een documentatie van een gesprek binnen de kerkelijke raad van jouw vader. Ja. Het is een heel uitgebreid document, maar ze hebben het samengevat in een paar kernpunten die zijn besproken. Oh, handig dat ze dat gedaan hebben. Dat is heel handig, het is goed gedocumenteerd, joh. En dat gaat als volgt. 1. De abortus provocatus is een minder gewenste methode om de geboorte van een kind te voorkomen. Bevordering van verantwoord gebruik van anticonceptie is dringend geboden. 2.
De abortus provocatus moet ethisch beschouwd worden als een randgeval. 3. De ethische doordenking is noodzakelijk om niet in oppervlakkigheid te vallen. 4. De huidige maatschappelijke ontwikkelingen moeten in positieve zin worden aanvaard. 5. De ongeboren vrucht is geen mens en niet gelijkwaardig aan een mens. 6. De ongeboren vrucht is niet waardevrij. Zijn waarde is gerelateerd aan die van een menselijk leven. En 7. Ook een menselijk leven heeft een betrekkelijke waarde. Dat zijn Ja. nogal wat uitspraken, hè? Ja, Ook de ongeboren vrucht is geen mens en niet gelijkwaardig aan de mens. Ik las Ja. ook ergens van, een mens wordt pas mens in relatie tot andere mensen. Of zoiets, ja. Maar dit moet dan allemaal wel bijbeltechnisch onderbouwd worden. zeker. En dat zullen ze dat ook gedaan hebben. Ja, en verschillende mensen hadden daar ook wel verschillende meningen over. Nou, bijvoorbeeld dat mens is pas een mens als in relatie tot de ander. Ja. Maar ik vond het gewoon heel mooi om te lezen dat gesprek werd gevoerd. En ook zo op zo'n vrij en progressieve manier. Als ik dit nu zo lees, zou ik denken, goh, dit gesprek voelt nu eigenlijk als een heel gesprek Maar dan kom ik weer zijn. terug op progressief. Want je kan ook zeggen, het is, ze kijken naar de praktijk en proberen daar een goede oplossing voor te vinden. Ja. En ja, ik denk dat het niet... Het klinkt dus progressief, maar ik denk dat dat gewoon zeer pragmatisch is. Heb je er nog nooit eerder Zal over het doen? nagedacht? Zou een goede vader hier niet al eerder over hebben nagedacht? Zal het fixen? Ga je betrokken zijn? Ga je betrokken Ik zal het zijn? best. Ga je betrokken zijn? Ga je betrokken zijn? Ga je Kan betrokken zijn? dit? Ga je betrokken zijn? Ga je betrokken Ik kan zijn? alles. Ga je betrokken zijn? Ga je betrokken zijn? En ik Ga je kies betrokken ervoor om zijn? dit te kunnen. Ik was echt een fucking goede papa geweest. Ik weet wel dat mijn vader was een groot aanhanger van dialectiek. Dus in onderlinge discussie telkens opnieuw wat besluiten. En op het laatst van zijn leven zei hij zelfs dat hij vond God dialectisch. Dus met z'n allen spreken we af wat God is. En hij hield van discussies en tot op het bot discussiëren of tot op de bodem, met respect voor elkaar. Maar altijd met in gedachten de zorg voor de mens. In dit geval dus de zorg voor zijn gemeenteraadslid Ja. of de mens. En als je dat vergeet, dus als je heel erg, dat is het ene wat ik onthouden heb, als je heel erg richt op bijbelteksten, maar je vergeet dat het om mensen gaat, ja, dan krijg je dus van die rare dingen, zoals die aanhangers van Trump, die allerlei dingen verzinnen, maar als abortus verboden wordt, dan weet je gewoon, en dat wisten zij ook, mijn vader en de huisarts, dat illegale abortus, daar gaan vrouwen aan dood. Ja. En dat weet je nu als er dingen verboden worden, dan weet je nu dat de arme vrouwen die niet geholpen kunnen worden, die hebben grote kans op doodgaan of op zware complicaties. Ja, zeker. Ja, dus dan kan je heel erg mooi op de Bijbel zweren, maar ondertussen laat je dat gebeuren. Dus dat is iets Ja, wat ik niet begrijp. Ik vind het heel mooi hoe je het zegt dat het zo een gesprek is. Want dat is denk ik ook hoe ik als theatermaker kijk naar wat kunst doet. En wat kunst kan creëren, is juist het dialoog met elkaar aangaan. En ik denk zeker dan ook met wat ik speciaal met deze voorstelling ook probeer, is om iedereen in dat gesprek te betrekken. En ook te laten realiseren dat er meerdere perspectieven, zeker rondom abortus, te voeren zijn. En Ja. dat het niet alleen bijvoorbeeld een vrouwenzaak is, maar dus ook bijvoorbeeld een zaak van een partner of een ex-partner. En door iedereen daarin, of naar al die verhalen te luisteren, dat ook mensen daarin de ruimte krijgen om hun verantwoordelijkheid te nemen. Want alle controle die ik nu heb, dat, nou ja. Snap je? Dat is dit. En dit is te gek. Maar toch, als ik eerlijk ben, ik zou willen dat er meer opties zijn en betere opties. Want als er meer betere opties zijn, dan kan ik beter mijn verantwoordelijkheid nemen. En dat is iets dat je uiteindelijk toch echt alleen of als individu moet doen. En er is heel veel verantwoordelijkheid te nemen hieromheen. En ik ben best een verantwoordelijk man, als je me toestaat. Natuurlijk, en ik ga jullie jonge generatie absoluut niet de schuld geven. Dat ga ik niet doen. Ik ben benieuwd. Maar de heleboel dingen zijn, zoals Dolomina's bijvoorbeeld. Hè? Ja. Die hebben een heleboel bereikt en dat is een fundament. Maar als je dat niet weet dat het bereikt is,
en hoe dat bereikt is, dan kan de volgende generatie of de generatie die kan het gewoon laten of vergeten. En dan komt er weer een nieuwe stroming, of een oude stroming die opeens wat meer macht heeft. En dan is het weg opeens. Dus ik weet het ook niet precies hoe, maar je moet het telkens wel bespreken. En dan, als het dus lukt, dit soort archieven hebben, waar sommigen dan, zoals jij dan, induiken en dan argumenten uit het verleden weer in de hedendaagse discussie kunnen krijgen. Ik denk dat het een mooi bewustzijn is. Ja. Een mooi bewustzijn Ja. van fundatie opzoeken. En, Ja, dat is het. Van hoe zit het nou? ja. En En het niet voor lief nemen. nee, niet. Nee. Ja. Nee. Dus, maar ondertussen wel genieten dat abortus kan, dat het legaal is. Ja. En houden zo. She's crazy like